CE47 wil de vakbeweging aanmoedigen zich te bundelen tegen precarious work, oftewel werk onder onzekere omstandigheden. Precarious work treft met name contractors, uitzendkrachten en andere flexibele werkers. In dat kader organiseerde de vakcentrale vandaag een seminar getiteld Precarious Work, Precarious Future. Het antwoord van het vakbondswezen op het vraagstuk van onzeker werk. Bij precarious work is de rechtspositie van de werknemer onzeker en worden er onophoudelijk arbeidsovereenkomsten voor bepaalde tijd gesloten. Ook zijn de lonen onredelijk laag en maken de werkers geen aanspraak op een zorgverzekering of pensioen. Wat C47 zeker ook stoort, is het feit dat de flexwerkers onder onveilige omstandigheden moeten werken. De zogeheten flexibele werkers worden ook nog zwaar ontmoedigd en er worden grote obstakels voor hen opgeworpen om zich aan te sluiten bij een vakbond. C47-voorzitter Robbie Berendstein zei bij de opening van de workshop dat mensen zich hier niet in hoeven te berusten. Nochtans is hij zich ervan bewust dat deze groep werknemers heel moeilijk te organiseren is. En daar ligt precies onze taak als vakbeweging. De mensen organiseren en collectieve voorzieningen voor ze proberen te realiseren. Ja, zodat er een stukje gelijkheid en een stukje rechtvaardigheid optreden. Maar ook niet de overheid heeft een hele belangrijke taak in deze, minister. U heeft wat gisteren nog, heeft u een tweetal wetten verdedigd en zijn eigenlijk ook aangenomen in de assemblee. De wet handelen dus over CAO's, het recht om CAO's aan te gaan, en de wet vrijheid van vakverenigingen. En dat zijn eigenlijk twee wetten die zouden moeten ondersteunen het werk dat wij hebben in het kader van precarious work. Arbeidsminister Suharto Mustaja is zich ervan bewust dat werknemers beschermd moeten worden. Daarom is zijn ministerie een traject gestart om zulks mogelijk te maken, zegt de arbeidsminister. De behandeling en aanname door de Nationale Assemblee van de wetten op CAO en vakvereniging moeten dan ook in dat kader worden gezien. De bedoeling is dat vanuit de geïntensiveerde wetgevingsactiviteit via een sneeuwbaleffect ook het handhavingsbeleid, het werkgelegenheidsbeleid, naar een hoger niveau wordt getild, waarbij innovaties worden doorgevoerd. Zoals u nauwlettend heeft gevolgd, zijn enige dagen terug twee wetten in de DNA met algemene stemmen aangenomen die betrekking hebben op de vrijheid van vakvereniging en collectieve onderhandelingen. Via de bundeling van ongeorganiseerde werknemers en collectieve onderhandelingen en deliberaties wordt de ruimte voor de excessen die de werknemers in een onzekere positie brengen en uitbuiting geminimaliseerd en zelfs geëlimineerd. Arbeidsminister Suharto Mustaja. Hij sprak vanmorgen bij de opening van de workshop Precarious Work van de vakcentrale C47 in het C47 Centrum.